hou van heel veel materialen. Luxe, er is heel veel, heb ik zelf ontworpen. Het kant is ontworpen, de printen. Ik heb heel veel in deze collectie zelf laten maken. Mensen maken zulke mooie dingen qua sieraden. Lisbeth in de zang, ik in mijn kleertjes. Dat is deze inspiratie. Dat moet je ook laten zien. Genieten. Lisbeth, ben ik erg trots op dat, dat Lisbeth mijn kleertjes draagt. En het is heerlijk om Lisbeth te kleden. Lisbeth draagt mijn kleertjes heel rechtop verengd. Ze zal nooit een kolk dragen. Lisbeth komt binnen en ze heeft een kolk aan. En dat vind ik zo leuk van Lisbeth. Wij zijn vrienden. En hij weet dat ik zijn kunst adoreer. Hij is een kunstenaar. Hij maakt niet alleen maar mooie kleren, hij creëert. Vrouwelijkheid, lef, kleur, luxe, eigenzinnig. Ik weet niet wat de anderen doen. Ik weet ook niet wat mode is. Ik maak beeldend mijn creaties. En dat is mijn signatuur. Als je mensen niet kan beroeren, dan moet je iets anders gaan doen. Theater, Parijs, 30 jaren, Jordaan, gedurfd, hij is one of a kind. Het heeft niet zozeer met mode te maken, maar met plezier, kleur. Ik zou dus een heleboel weglaten, dat het wat simpeler wordt. Maar ik vind het wel, leuk is niet het goede woord, maar ik vind het met niets te vergelijken. En dan vind ik het al goed. Maar ik ben natuurlijk veel meer een Mart Visserman. Omdat hij de eenvoud in zijn kleding, en je ziet meteen dat het van Mart Visser is. Vind ik ook van Percy, jonge ontwerpers. Maar dit is gewoon leuk dat het bestaat. Dit is waarom couture behoort te bestaan. Dit zijn stuks vanavond zoals je ze nergens in Nederland vindt. Dat is couture. Heel vaak maken ontwerpers leuke kleding en noemen dat couture. Maar couture is echt één enkel stuk. Hij betaalt, weet ik, in de Parijs voor een paar meter heel veel geld. Waarom? Die rol mag niet meer uit de kast komen. Exclusief. Nou, wat je vanavond ziet, exclusiviteit. En dat is zoals couture behoort te zijn. Een 9 min. De min is voor de wat extravagante make-up. Want ik vind het wel heel erg leuk. En het past ook wel bij Ronald. Maar ik ben van mening dat je vrouwen mooi moet maken. En dit, dat vond ik iets te theatraal. Ik vind mode, vind ik absoluut heel goed. Dat vind ik echt een bepaalde vorm van entertainment. It's a new day, it's a new life for me.